Welkom bij alweer een nieuwe aflevering van Waarom Sjen maar Reitsen. En ik deze week maak ik elke keer een heerlijk gerecht en alle gerechten bij elkaar. Dan heb je jou een super mooi decemberdiner. En het is wel een beetje spannend, Joertje, want mijn speciale gast is een echte actievoerder. Weet je wat het is? De voorvrouw van Farmers Defence Force, Sita van Kempenma. En ik geef mij haar eten hier, want zij komt op voor de boeren, want ze vindt dat ze te kwad krijgen. We hebben maar haar oor. Welkom in mijn keuken. Zal het zijn we nog? Ja, dank u. Wat fijn dat je er bent. Mooi. Bist wat een keukenprinses? Tijd hebben we. Maar daar haast geen tijd. Nou, net vaak. Nee. Maar wat is je favoriete? Om te maken bœuf bourguignon, want daar ben ze thuis heel erg gek op. Blinder. Ja. Dat is ik net een lekker man. Ja. Een soort stoof, toch? Ja. Dus daar begin je de dag van tevoren mee. Van je eigen kei? Ja. Hetzelfde Dus de vriezer heeft voorlezen met vlees? Ja. Ja, en ik ben nu aan de stooflappen taart, dus... Ja. Misschien jullie krijgen nog wat inspiratie van mij voor nou weer een oorleuk dingetje. Ja. Want dat gaan we nou maar zien. Hier, ik pak het er maar bij. Moest je zien, dit moest ik je vlees Ja, dat is vertellen hartstikke net, hè? mooi. Dit Ja. is een entrecote van Friese kei. Mooi. En we maken een Thai beef salade. Er komen noedels bij. Ik heb een mooie sugar snap, die gaan we snijden. Pieper. Hoort wel wat van wat pittigs? Jawel. Ja, nou, soja, een pieper. Limoen is altijd zo lekker erbij. Ja. Komkommer, dat moeten we even in reepjes snijden. En dit is binnen de ingrediënten van deze saus die je kan maken. Er zit een beetje jerpelmool bij, want het is een mooie soja. Maar die pieper en die kooist in, maar die recepten staan alle keer op de side. Hartstikke leuk. En koriander, hè? En Ja. mooie boskziepels. Heel erg lekker. En dan krijg je de komkommer even. En Ja. die maakt even in zulke stikken snijden. Ja. En dan heeft er een schaafsteen. En dan krijg je mooie lange repen snijden. Maar stel even in het schaaltje dan. Ja. Dan maak dat ik maar de siepel dwam, maar dan moet even dat in en dan denk je er even uit, dat doen we straks even. Ja, en goed. ik heb nog wel wat tomaatjes voor die. Die mag even door de helft doen. Oké. Ja. Lukt dat? Ja, Ah, dat is net ingewikkeld. Nee, dat is net Nee, ingewikkeld. dat is niet ingewikkeld. Nou, dan ging ik even de entrecote even ombreden. En dan doen we eventjes een hele beetje olie erin. Of een beetje boter ken ik, maar net te vol. Hè? Echt een hele beetje. Goed heat worden laten. En dan doen we wat zout en pieper op het vlees. En belangrijk is bij die entrecote, dat het gewoon op kamertemperatuur doet. Net Ja. zo uit de koelkast, dus op kamertemperatuur. Want ja, je wil natuurlijk dat het toch een beetje warm van binnen wordt. En dat het dan steenkoud in die hete pannen komt. Ja, nou ja, dat is niks. Dus kamertemperatuur, laat het maar gewoon een 3 kwartier eruit lezen. Oh, dat is goed, dat skills net. Dat hiek ik net samen, dat mag ik net. Oké. Want dan hebben we nou mooi wat greens in die salade, hoor. Farmers Defence Force. Ja. Het klinkt als een leger. Hè? Van wij gaan ten strijde. Ja, zo'n beetje al, ja. Is dat ik zo? Het is jammer genoeg onnodig. Ja, Ja. hè? Ja. Want? Nou ja, het gaat op het heden zo uit dat de boeren eigenlijk nou het land verdreven worden. Dat komt haast op Del. En 30 hier heel erg rustig aan de onderhandelingstafel zitten. Het is net volle vierde bracht. En dus juist nou dat een heel soort boeren gewoon gigantisch, trots het beleid, in de knel komen. Dus ja, dan wordt het oors. Dat mast wel. Ja. En wat is die drive om dat nog elke keer nog maar weer te doen? Want nou, ik ja. kan me voorstellen dat je, heeft ik een beetje vechten tegen de bierkaai verhalen? Of, Nou ja, dat in soms mijn merk ik dat wel eens in de media bij. Ja, nou ja, de media ben wat dat betreft wel eens wat gekleurd, helaas. Ja. Waar wij voor vechten is ik hoe Nederland eruit ziet. En waar wij inderdaad, ik als Nederlanders, dat heel Nederland volbouwd wordt. En als je de plan zeggen van bijvoorbeeld een minister Ollengren, ja, dan lijkt het dat er wel op. Hè? Ze heeft al zo'n 100.000 hectare van de boeren eigenlijk in beslag genomen in haar laatste brief in april. En dat was nog maar het begin. En inmiddels hebben de Nederlandse ministeries op 850.000 hectare groen een claimline. Nou, dat betekent dan dat... Een boer zonder loon ken niks. Nou, dan hebben we helemaal geen iepenlaan meer. Dus het iepenveld in Nederland verdwijnt, dat al die plannen terug in.
En dat is voor mij wel een drive, want ik ben en ik wil dat ik in een land opgroeien kan. Dat is niet drive. Ja, wat er net uitziet als een ster. Je doet even ik ondertussen de sugar snap snijdt. Ja. Dat heb ik even niet in en die ging ik even sieren, dus die doe ik je eventjes in het wetter, in sierend wetter. Heel kwaad sieren en dan direct het een beetje knapperig wezen. Oh ja, lekker. Dus dat is goed. En het entrecootje, dat briet ik al mooi om. Rustig gewoon brieden. Zo. Dat gaat helemaal goed. En dan ga ik eventjes iets, want we hier krijgen hoe pittig de hoofdstof van saus. Dat vind ik fijn. Maar ik ga hier een Spaanse pieper. Ja, dat is een echt. Ja, dit is een echt niet. En ik pittig, dan snijst je. Dat is een liefst trucje. Dan snijst dat kopje, dat snijst eraf. En dan haast dit en dan zitten er van die pitjes in. Hè? Ja. En die pitjes in de salade zijn net zo mooi. Dus wat ik doe, ik draai gewoon zo. En dan just. Oh ja. Dan komen al die pitjes eruit. Zie je dat? Ja. Dus even goed draaien. En dan die pitjes die kennen in mijn groenteafvalbakje, want dat doe ik ook nog weer in een bouillonje. En dan snij ik hem even terug en dan krijg je het sachet. Want dat is goed, er zitten er geen pitjes meer in. Nou, als dat klopt. Ja. Zou een hele pieper erin gaan? Ja, doe maar. Ja. Vooruit. Dat ben zelfs ik pittig genoeg. Die doen we erbij. Hartstikke goed zo. Nou. Hey, maar ja, datgene wat er in 2020 wist ik tevreden over wat je bereikt hebt? Nee. Nee, hè? Nee. Maar ben je wel tevreden altijd of net? Ik denk dat de boeren hartstikke lang verschrikkelijk geduldig geweest binnen. Ja. Ze hebben wel zien dat al dat onderhandelen onder de onderhandelingstafel het er net verzwaardigen dat er minder boeren stappen binnen, dat de boeren net gigantisch in de problemen rekken binnen. Nee. Maar wat het wel verzwaardigen het is dat de boeren nou zoiets hebben van we laten dit al in net gaan. Het gaat om ons bedrijven. Maar het is ik zie daar. Ja. Dat ik op een gegeven moment, meestal een keer bij mezelf denken, nou, ik heb mijn dochter wat van je. Dat alle sneldieken worden weer blokkeerd en dat soort dingen. En dat kan ik me wel voorstellen. Ja. Op een gegeven moment ben je denken van, nou, dan heb je net genoeg draagvlak meer. Nee, maar dat is hartstikke mooi draagvlak, maar dat kunnen we net vernieten. En daar bloot dus. Maar misschien onderneem je mijn woorden. Die denk ik van ik ken nooit net aan het werk, kost ik bij Yield. Ja, maar we staan daar net te kloten en te klieren. Wij komen alleen maar van het helemaal dat het echt nodig is. En 30 jaar lang hebben de boeren nooit het van hun jaren litten. Nee. Omdat ze dus afwachten hebben wat er aan die onderhandelingstafel gebeurde. Nou, dat is net iets waar we gelukkig maar binnen. En dan ben ik een heel soort jonge boeren die denken van ik ken het wel 40. Ik ben nooit geen boer hier. En dus eerder volle actiebereidheid. Maar het is ik nodig. Dus de boeren ben boos. Mooi reden. Oké. Nou, ik heb jij die wat op te fleuren. Maar dit heerlijke geruchtje. Ja. En wij begrip je, ik wil, maar dat is ik tegenstand. Nou, dat boek ik heel mooi aan. Ja. Hey, Sita, wij hebben door haast 10 tomaatjes als niet de entrecote. Ja. En deze, ik heb met Tjoen, ik heb er gewoon heatwetter op die noedels. Dit hoeft net te sieren. Dit leest eventjes wellen. De jentjes, deze die ben ik kleer. De entrecote die moest even resten litten, hè. Dus, en hij mag een beetje weerstand hebben haast van wat reed vlees. Ja. Nou, dan ging ik hem snijden, want het is bij een Thai wel lekker. Ik snij dit er even oud, dat heeft zijn functie even hoorn. Ja. Ik kan het lekker vinden, dan kan je het erbij snijden. Maar ik snij gewoon mooie, liete tinnen reepjes van dat vlees. Dat mag wel een beetje lauw warm werden, dat doet net heat. Want het is uiteindelijk ook nog wat salade. Zo. Deze. En dan lezen we de salade bij. Wat ik altijd neven doe. Deze kan in de bouillon. Ik doe er een hele beetje van die lekkere sojasaus en alvast wat doorheen. Goed, dat is die. Dan krijgen we het wat warm. Dan krijg je hier. Ja, dank je. En ik krijg hier. Ja. En dan doen we het even saus, dan je gewoon even nadost. Beginst even met die noedels. Ja. Die laat je er onderin. Oké. Ja, die ook daar ik. Dan zet je maar even aan de kant weg. Dan doe je een hele beetje van die sojasaus doorheen. En dan kies de bouwen, zoals ik zei altijd. Dus ik pak uit alle skaaltjes een heel iets beetje. Dit zijn de rode siepeltjes. En dan constateer maar die
Jens is net al te vol gewoon, ja. Weer van die lekkere tomaatjes erbij. Voor de kleuren geweldig natuurlijk. Die boskziepeltjes. En nu krijg ik het vlees. Ja, en die lees ik mooi zo. In reepjes erdoorheen. En dan ga ik als je shirt vlees. Ja, Vlees voor de boerinnen, Ja, alsjeblieft. Dank u wel. Even zien. Dan heb ik hier de koriander. Die kerst plukken. Gewoon plukken er een beetje zo oerheen. Koriander is echt het Oosterse lekkere. Zo. Nou, dat giet als sliet. Ja. Tje. Heb ik een beetje van die sesamsiertjes bij. Zo. Die strooi ik zo een beetje. Dat is echt lekker. Oeps. En dan doen we er als laatste, finishing touch, Ja. die limoen heen. De skiel van de limoen. Alsjeblieft. Ja, dank u wel. Nog een hele beetje dressing erheen. Ah, jongens, dit is echt heerlijk. En dan komt er, ik doe er even een peer van die pepertjes doorheen. Dan mag het zelfs weten. Ja. Alsjeblieft. Hoi. Ziet het er mooi uit? Prachtig. Dan gaan wij aan tafel. En morgen is mijn gast van theater de nieuwe directeur Tatjana Predli. Dat wordt heel erg gezellig en creatief zelfs. Hé, die is mooi aan tafel. Ja, geen ik. Je mag zo zitten. Ja, mooi, dank u wel. En gaan wij aan tafel en dan genieten wij hiervan. En dan klinken we op het nieuwe. Ja, dolle. En dat wordt vast beter. Dat mag ik hoop je voor wel.